Een van de grootste culturele roergongers is net meer. Joop Mulder is dit weekend in Hommels verstoorn. Het versterren van de markante man komt als een grote schok voor cultureel Friesland. Ik schrok me dood. Ik hoorde het van een kennis, een vriendin van mij kreeg de app. En ik wist niet voor even wat ik eraan had. Zo verschrikkelijk triest. Ja, ik moet zeggen dat het inderdaad, het drinkt dan net goed trouw, hè. Dus, ja, ik zal hem wel missen, ja. Ja. Het is gewoon een uniek mens gewoon. Hij stond altijd voor iedereen klaar en hij was altijd aan het organiseren, dingen bedenken. Ja, Joop is gewoon enorm belangrijk geweest voor de Schelling. Wat dat betreft heeft hij een standbeeld verdiend hier. Joop is voor mij altijd het inspirerende voorbeeld geweest dat kunst er echt toe doet. En dat kunst midden in de samenleving kan staan. En dat je met een glimlach met elkaar, door kunst elkaar kan omarmen, de gemeenschap kan versterken. Zowel als moreel, als economisch, als noem het u allemaal maar op. En hij had zoveel ideeën. Ja, jammer. Een markante man die het in de alroen tientallen jaren zijn stempel drukt had op cultureel Friesland, maar ook op het eiland Skilge. Verslagjouwer Wendy Kennedy, die is nou op het eiland. Ja, Wendy, hoe is er op het eiland reageren op het versterren van Mulder? Ja, het eiland is in shock. En wat mij eigenlijk wel opvoert bij de meeste mensen die ik spruts, ja, dat het niks nog goed indalen had. Het komt hut oor, net alleen nog op het eiland, maar in de hele culturele wereld.